Zo, we zijn aangekomen in Anserem. Dat hoort bij Dinant. En daar stappen we dadelijk op de trein. En Freddy is aan het kijken hoe het werkt met de tickets. Freddy, wat zegt hij? Transaction aborted. Het is toch gelukt, Freddy? Het is toch gelukt. Na 26 keer proberen. Kijk eens aan. €6,20 voor 2 man. Hé. Nou, hoe jet gaan we, Olaf? Hoe jet. Oké. We zijn nu aangekomen in Houillet, waar we instappen in de lessen, maar we gaan eerst even eten. Goeie dikke Vlaamse patatten. Flink, nee niet Vlaams, dat moet ik hier niet zeggen, Vlaams. Een Waalse friet moet ik zeggen. En dan gaan we daar de bootjes klaarmaken en ik denk dat we zeker dik 4 uur onderweg zijn, Freddy. Dus we gaan even een goede bodem leggen hier. Nou, dat zijn er nogal wat, hè. 8 rijen hoog. Allemaal genummerd. Je ziet ook op de bodems hier, die hebben al flink geleden. Vandaag varen we ook met walkie-talkies. Dus we gaan even testen hier met de Motorola. Freddy, hoort ze mij? Ja, zeker Olaf, luid en duidelijk. Perfecto. We beginnen dus hier in Houillet. En dan gaan we 21 kilometer afdalen op de Lesse richting Anserem. Dat is een stadswijk van Dinant. En daar mondt Lesse in de Maas uit. Een beetje donkere lucht aan, maar ik denk dat het wel overtrekt. Wishful thinking heet dat. Ik mis het gewoon iedere keer weer. Als ik een week niet op het water ben geweest, dan begint het gewoon te kriebelen. Dan wil ik gewoon weer erop. Het is een verslaving, kun je wel zeggen, maar dan wel een gezonde verslaving. Zoals je ziet zijn we even wat aan het klommelen. We hebben denk ik 1 kilometer gevaren nu. En de lucht is heel snel uit de Intex gegaan, maar ook uit Ituit. En dat komt gewoon door de temperatuurverschillen. Dus dat komt heel vaak voor dat je bij opblaasbare kayaks en packrafts, dat je na een korte periode varen al moet bijpompen. En dat gaan we nu even doen en dan gaan we weer verder. Als je dat weet, dan weet je ook dat er niks aan de hand is, dat het gewoon erbij hoort. Freddy, wat denk je? Hebben we ons een beetje vercalculeerd met die 21 kilometer of niet? Oh, wat een hele lange dag, Olaf. Ja. Maar het is wel heel mooi hier. Ja, het is natuurlijk, we moeten ook nog 1,5 uur terugrijden. Dat zitten we hier ook te klagen, dat moet allemaal niet in de video. Als je nou links kijkt, dan zie je daar die platen in het water liggen. En dan zie je ook wat drijfafval in de bomen hangen. Zo hoog heeft het water gestaan tijdens de watersnoodramp in 2021. Ook hier in de Lesse. En bevalt het? Ja? Eerste keer? Ja, ik heb wel vaker kade geraapt. Dus Oké. dat is wel leuk. Zeker. Nou, nog 20 te gaan. Als je nou naar mijn voeten kijkt, dan doe je hetzelfde als bij kajakken. Op het moment dat ik rechts ga peddelen, duw ik met mijn rechtervoet tegen de romp. En als ik links ga peddelen, duw ik links. Als je dat zelf gaat proberen, dan zul je merken dat door het afzetten met je voet, met de pedalrichting mee, dat je veel makkelijker snelheid maakt en dat het veel minder kracht in je armen en schouders kost. En je traint je benen. En je ziet bij deze techniek ook dat je knieën automatisch omhoog komen als je ontspant.
Dus als je induwt, druk je je knieën naar beneden. En die kracht vanuit je benen, die transporteert naar jouw armen. Op de een of andere manier via jouw romp, via je torso. En dan kun je veel makkelijker en met minder energie rechtdoor varen. Ja goed, dat heb ik al vaker verteld. Rechtdoor varen in een packraft is wat lastiger. Want je ziet die punt natuurlijk dit van links naar rechts bewegen. Maar met de juiste techniek en ook zoals nu met de voeten, dat bewegen, is dat al een heel stuk beter. Als ik alleen maar met mijn armen peddel en niet mijn voeten gebruik, dan gaat de romp veel meer op en neer. Zo, we gaan wisselen. Ik ga naar de Intex en Freddy, doe maar andersom trouwens. Ga maar andersom zitten. Dat is het zitje. Dit is het zitje dan? Ja. Ja, dat snap ik. Ja. Ja, waarom stap je dan zo in? Omdat ik me moet draaien. Eens kijken wat Freddy ervan vindt. Ik ga nu in de Intex stappen. Ik merk al dat de pedal, dat ik hem moet verstellen. Ik moet hem uit elkaar gaan trekken, want ik raak de zijkanten van de Intex de hele tijd. Dus dat gaan we doen. Kliksysteem losmaken. Verschuiven naar 220 is volgens mij max. Ja, 220. En dan kijken dat die pedals ook weer gelijk lopen qua bolle kant. Dus dit is de holle kant. Dit is de bolle kant. Vastklikken. Dan kan ik tenminste fatsoenlijk peddelen zonder dat ik iedere keer die zijkanten van de kajak raak. Het is wel echt heel erg beweegbaar, Olaf. Ja, daar moet je aan wennen, jongen. Dat is alles het eerste keer. Is allemaal vreemd, hè? Je moet wel wat terugzeggen als ik iets zeg. Teruggezegd. Oh, Freddy die gaat goed. Dat ziet er prima uit. Ik moet echt moeite doen om je bij te houden, hoor. Alleen ja, dat hou je natuurlijk geen 10 kilometer vol. Ziet er prima uit, Freddy. Je moet wel zien hoe commercieel deze lessen inmiddels geworden is. Hoe druk bevaren. Er staat zelfs reclame voor een restaurant, snackbar. En ik zie een glas bier en ik krijg meteen dorst. Ook hier zie je weer de gevolgen van het hoogwater van 2021. Plateau met bakstenen, beton, compleet vernield door het hoge water. Dat heeft hier echt meters hoger gestaan als nu. Daarboven zie je een gat in de rotswand met wat ijzerhekwerk ervoor. Dat is ook onderdeel van dat pad van Furfoos. Afhankelijk van hoe goed je getraind bent, kun je daar heel mooi rondlopen. En daarboven heb je echt een prachtig uitzicht over de lessen, over de hele vallei hier. Helemaal niks bang. Hier, wc, 300 meter. Alsof ze er over een broekjes maken. Hey. Kijk eens hier, gevleugelde vriend. Och, kijk dat kuikens. Gaaf. Kuikentjes. Zie je ze? Het gaat hier omhoog. Ik denk een meter of 70, 75 zo te zien. Heel gaaf. Ik vind het toch niet zo'n heel prettig gevoel. Even checken hoe diep het hier is. Nou, kijk hier. Peddel gaat volledig onder water. 2,20 meter, dus het is heel diep hier. Mooi. Stop dadelijk even. Ik wil even een flesje water hebben. Ik heb dorst. Heeft u mij gehoord? Jawohl. Ja, Freddy vroeg net aan mij, weet jij welk kasteel dit is? Ik zeg nee, dat antwoord moet ik u schuldig blijven. Ik hoor trouwens watergeruis, vrij hard. Freddy, ga jij even polshoogte nemen?
goed, Olaf. Ja, we zullen het vanzelf wel zien, anders moeten we ergens uitstappen en omdragen. Nou, pak die shirt. Heb je de camera aan, dan kun je mij doorfilmen. Check, over. Freddy, wacht heel even, totdat ik er ben. Tuurlijk, Even wachten totdat ik er ook ben. Tot niks voor, kun ik gewoon omlaag hier. Oké, over. Ik kom nu. Oké, Freddy is omlaag. Wauw. Loopt vol water? Ja. Ja, ik moet hem toch even uitspoelen. Ja, kunnen we even stoppen. Ik moet even de jas pakken en even gaan kloeken. Maar je bent wel een waaghals hier in het water. Is het niet koud? Nee. Nee? Yes, here we go. Zo Freddy, dat was hem. Wat vond je ervan? Ja, leuke tocht vandaag, hè? Ik vond het ook heel mooi. Lekker weer. Prachtig weer. Beetje veel wind wel, maar ja goed. Ik weet niet alles hebben. Ja, ik vind het wel jammer dat we al klaar zijn eigenlijk. Ja, het gaat altijd zo snel. Hè. Je ziet er heel erg tegenop, die 21 kilometer. Dan denk je van, boah, en dan 4 kilometer per uur, misschien 5, soms 6. En dan uiteindelijk, ja, voordat je weet, ben je gewoon op de eindbestemming. Heerlijk. Dat is als een beetje wind in de rug net, dat was wel fijn. Maar ik had zeil eigenlijk goed kunnen gebruiken. Ja, goed, ik ga uitstappen. En dan naar huis.